Ik sta vandaag in Harlingen. Achter mij het wat en het waddengebied had vandaag de meeste zon. Dus is de zon er vanmiddag hier in Harlingen ook wel wat bij. Maar niet overal hoor. De zon had het moeilijk. En de zon krijgt morgen ook een moeilijke opdracht. Als we kijken naar de komende dagen, dan komen de zomertemperaturen terug. Maar de buien zijn er ook nog altijd. Vanavond en vannacht droog weer. Temperaturen vannacht 8 tot 13 graden. Een zuid- tot zuidwestenwind zwak of matig. Morgen vanuit het westen de bewolking. In het oosten en het zuidoosten blijft de zon. In het noorden, in het westen en zuidwesten kans op een bui of een buitje. Ja, en de temperaturen die liggen dan tussen de 19 en 23 graden. Dus die komen al hoger uit. De zuid- tot zuidwestenwind is zwak of matig. In de avond en nacht nog altijd een paar buien of buitjes. Met name in het noorden en in het westen. Zaterdag ook niet overal droog, een paar buien of buitjes, maar toch ook wel de zon er op plaatsen bij. De bewolking heeft ook wel deels weer de overhand, maar de temperaturen gaan wel omhoog, 21 tot 26 graden. En dan de wind uit zuid tot zuidwest is zwak of matig. De vooruitzichten, zondag, maandag en dinsdag, temperaturen gemiddeld zo rond 24 graden. Op zondag later op de dag de buien, op maandag een bui of een buitje, op dinsdag een aantal buien. Maar dan heeft het noorden het droog. Nou ja, morgen veel meer, over het weekend weer natuurlijk. Ontmoet, tot morgen.